Hey mensen van Macked Up Games, welkom bij een nieuwe Tomb Raider. We gaan weer verder sneaky mensen uitmoorden. En ik heb even wat erin te drinken gehaald, dus ik zou misschien hier inderdaad even door gaan drinken, want ik zit al een paar uur op te nemen, maar let me. Oké, waar zijn ze? Zie je dan nog wel pijlen die ik wil hebben? Je kan hier opklimmen, geloof ik ergens. Ik zag hier ergens een plekje waar je kunt klimmen. Oh hier. Heb ik daar wat aan? Ja, dan zou ik vanaf daarboven. En dan moet ik hierop klimmen, denk ik. Oh. Oh. Daarop. Dankjewel. Genoeg pijlen. Oké. Suit yourself. Hoppa. Ik heb ook echt geen zin in wolven klimmen. Oh, het is ook nog volle maan. Dankjewel. Dat vind ik... Nee, dat stelt me nou echt gerust. Even dit. Ik zie daar al meteen niets. Kom. Je staat precies achter die boom, lul. En dan ga je zeker teruglopen, hè. Bitch. Kom hier. Oh, dat was hem ook. Verder nog? Daar. Verder nog? Wat nog meer? Hey. Dat is ook een plekje waar ik even wat beter kan snijpen als het ware. Want dat ben ik nou eigenlijk gewoon aan het doen. Niks anders dan dat. Oh, er zit een boom in de weg. Er zit een boom in de weg. Ik weet niet waarom ik dat deed. Vond ik grappig of zo. Nee, ik misklikte. Ik moest dit doen. Ah, nog één. Waar nog meer? Even dit onderzoeken. Wat is dit? This Chinese dagger is extremely old. Dad had a similar one in his collection dating from 854 BC. Nou, dan nemen we deze toch mee. Altijd gezellig. Dat is waar we vandaan komen. Ik wil even ergens anders dingen zetten. Dat is daar. Bam. Bam. Niemand? Tears won't bring me back, girl. That's what Roth would have said. I just can't believe he's gone. No more stories about my parents. No more mountain climbs. God. I'm here. I'm alive, and I'm certain that no boat or plane is going to get us off this island. At least not yet. I know the answer has something to do with Himiko and that monastery. I have to do something. I have to stop this. Okay. Er zijn twee dingen die we kunnen doen. Shotgun gaan we als eerste doen. Dan kunnen wij. Oh, what the fuck? Waarom? Oh, is van het vuur. Oké, we kunnen een snellere doorloop tussen schoten verhoogt de vuursnelheid. Sorry. En de bekleding op het voorste greep maakt het wapen stabieler en vermindert de terugslag. Dat gaan we... Oh, die had ik al, sorry. De ontwikkelde uitklapbare voorsteun zorgt voor meer stabiliteit tijdens het vuren. Die pak ik dan. Ja. Hebben we dat weer gedaan? Daar is niks meer, oké. Okay. Maar waar zijn ze? En als zijn ze er überhaupt nog? En ik hoop
geen wolven tegenkomen. Ook al zijn we nu iets sterker. Een tombe. Natuurlijk. Dan gaan we die zoeken. Of doorzoeken. En daar gaan we dan. Please, no jumpscares. Geen wolven, want die zijn er ook blijkbaar in het stukje. Ik hoorde ze tenminste. Ik heb ze nog niet gezien. Blij toe. Oké, wat is er hier? Want in iedere tombe valt er iets te roven. Oh, hallo. Hier is ook weer een kamp. Even activeren door erbij te gaan zitten. Oké. Ja, ik weet dat er daar iets mee moet gebeuren, maar... Oh, wacht even. Misschien moet ik dit even aansteken. Kan ik daarbij om aan te steken? Nee, hè? Oké, moet ik eerst tegen opklimmen? Ik moet dat in de fik zien te steken. Nou, om te beginnen, laten we dit even aansteken. En die. Hoppakee. Dan ga ik hier staan. En dan ga ik. Hoppakee. En dan moet je zwieren. Gaat hij daar? Nee, nou, dan doe ik het zo wel. Oké. Hey, kom op. Oh, damn, dat gas. Oh. That gas, oké. Even dit uitsteken. Hey, kom op. Verder nog iets wat aangestoken kan worden? Ja, hier. Oké. En daar natuurlijk. Oh, wordt al gedaan. Oh, dat red ik natuurlijk niet. Oh, ik zag net op het allerlaatste moment die plank daar. Dus. Oh, god fucking damn. Auw, spring! Ze wou niet tegenop springen. Geweldig, Lara. Super. Hey, kom op. Hey. Ja, daarop, ja. Ja. Hoppakee. That's how we do it in Pewdup. Nee, that's how we do it in MacDub Town of zoiets. Laten we dat ervan maken. Klonk niet, maar hier, dit kunnen wij hier jatten. Jee. Nou, wat zit erin? We zijn weer rijk, Lara. Ja. We zijn rijk, hè, Lara. Ja. En wat staat er nog meer bij? Want er zitten meestal ook onderdelen bij. Nee, dit keer niet. Kan ik ook zo naar dit kamp fast travelen? Oh, ik kan wel waypoints aanzetten. Nee. Nee, moet wel alles lopen. Bij het kamp zelf zijn wil ik dan. Ja, precies. Heel realistisch. Dit wil ik gewoon aansteken omdat het kan. En zodra ik dan even er langs kan lopen. Of blijft het komen. Kom op. Laat je... Lara, laat je vallen. Oh, het komt wel terug. Oh, ik had wel een vaardigheidspunt. Ik dacht al zoiets te zien net. Wat zullen we daar nog eens bij gooien? Hier iets van. Oké, pijlen terugwinnen. Vergroot de klimvaardigheid om sneller de omgeving te doorkruisen en valschade te beperken. Oké. Gebruik je verfijnd zicht om verborgen beloningen in je omgeving te vinden. En die hebben we daarvoor nodig. Pak deze. Druk bij het landen op een na een zware val op B om minder schade op te lopen. Oké. Handig. Handig. Oh, wacht even, dat moet zo. Hier zou ik nog pijlen leggen. Jeepie, ja, jee.
Hartstikke blij ben ik weer. Oké, dan gaan we hier naar buiten. Het is hier donker en vies en oud. Ik zie het allemaal niet. Dus we gaan er weer uit. I'm coming out. De kaart is bijgewerkt. Daar ben ik erg blij mee. I'm coming out. Zo, dat is weer gedaan. Oké. Hier, daar heb je ze. Die pokkenbeesten. Daar heb ik serieus geen zin in. Als die komen, ik pak mijn shotgun en dan schiet ze helemaal overhoop. Serieus. Als ik ergens geen zin in heb, nou zijn het wel wolven. Bam. Bam. En wat zit hierin? Wat een idee. Oké. Wat mee. Is maar weinig. Oké, is er verder nog iets? Oh fuck. You see any Oni? Yeah, I. Look, I don't want to talk about it. Seriously, brother. What did you see? Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit, all right? I'm not going back, even if Father Matthias orders me. Damn. Damn. Ja, we hebben die Oni ook gezien. Dat is het enorme beest. Maar hoe ga ik ze uitschakelen? Misschien als ik daar... Dan lopen ze en dan pak ik de achterste. Of niet... Oh god, fucking damn! Doe normaal! Ah! Hoe moest ik dat doen? Dat is dus niet mogelijk behalve het gevecht aangaan. Stel ook zo de kant die ik op moet. Ja, het is wel waar ik heen moet. Fuck you, wolven. Dit is wel waar ik heen moet, inderdaad. Fuck. Oké. Oh, dit is wel al geplunderd. Oké. Cool. Cool by me. I was on a crew that was sent to the monastery. We saw a lot of dead soldiers up there. Oh shit. You see any Oni? Yeah, I. Look, I don't want to talk about it. Seriously, brother. What did you see? Look, whatever they are, whatever they're doing up there, it's some dark shit, all right? I'm not going back. Even if Father Matthias orders me. Hoe gaan we dit doen? Slim. Er is niks anders te doen dan. Wacht even, dat doe ik dan wel met muis. Want dan kan ik misschien ze alle drie nog snel uitschakelen. Muis, kom op, reageer. Dankjewel. Oh. Oké, dat was hem. Dat is feestje. Auw. Bitch. Oh, fuck je boven, nee! Oké. Fucking boven. Ja, was het. En die wolven, waarom vallen die hen niet aan? Kom op. Die bullshit. Oh, verkeerde de knop. Zo. Pak die spellen. Oké, waar nog meer? Waar zijn nog meer bodies die ik heb vergeten te looten? Hier ligt er nog één. The fuck is dit? Hoppakee. Was wel een lichaam.
Oké, pakken we deze spulletjes. Ja, timer, ik heb je gezien. Gehoord, dus hou je mond. Kan ik deze niet plukken? Ah. Nee, was daar. Wat is dit? Bootdingetjes. In ieder geval ga ik even bij dit kamp staan. Oh, wat is die boven? Hier ben ik nog niet naar binnen geweest. Pijltjes! Oh, daar heb ik genoeg. Doen we nog even dit. Stormguard Warriors. Today we stand on the brink of a great change. The enemy fleet that sails our shores will be the last to ever attempt an invasion of our beloved Yamatai. The rage of our great Sun Queen will raise up a mighty storm, and we will ride forth upon the winds to destroy them. Mm-hmm. But when we emerge victorious, we will not stop. A new day will dawn as our Queen's light will reach across the ocean to touch all lands. While we of Yamatai bask in the warmth of her grace, those who oppose us will burn. And we're gonna let it burn. Burn, burn, burn. Oké, doen we even een lichtje aan, zodat ik het een beetje zie. Want het is hier zo donker allemaal. Spulletjes! En dan ga ik het hierbij laten. Ik ben ook even het kijken weer naar deze nieuwe aflevering. Nou, al, ja, nieuw. Van Tomb Raider. Ik zie jullie de volgende keer weer. Doe even een duimpje omhoog. Abonneer, laat een leuke reactie. En tot de volgende keer later. Doei! Ach, we leven nog wel. Denk ik. Hey! Blijf van mijn tieten af! Ze hebben nou niet... Godverdomme, zit me de hele tijd te kussen naar mijn tieten te... Nee, grapje, ik snap al dat hij meer reanimeren is.